Vanuit de congreszaal zijn we dus live bezig met Actua. Het is vandaag 15 april. En wij zullen verder gaan met de heer Sergio Akinboto. En eigenlijk, ja, de minister. Goedemiddag. En ook lijsttrekker van de NDP in het district Brokopondo. Eigenlijk, ja, hoe plaveit u hier tussen uw ministerschap en ook uw kandidatuur binnen het district? Voor de aanstaande verkiezingen. Zo horen bij elkaar. Het is de regering, de gekozen politieke organisatie die de regering vormt en de regering die de minister aanstelt. Dus je zou die twee werkzaamheden natuurlijk moeten kunnen combineren, zeker wel. Waar een onderscheid moet zijn is dat als je als minister dient, dat je dient voor het land als minister. En als kandidaat ben ik actief bezig in Brokopondo. Ja. Dus dat valt wel te combineren. Zijn het spannende tijden die we nu meemaken, ook binnen het ministerie? Ja, toch al. Natuurlijk minder werkzaamheden, minder actief vanwege de hele ontwikkeling rondom het coronavirus, de pandemie. Maar we hadden wat heel veel werkzaamheden die we nog moeten afronden. En we proberen zowel met aangepaste werktijden en aangepaste werkschema de zaken af te handelen die we hadden gepland en die we in planning hebben. Ja. Ja. Nu merken we dus dat er ook een wereldcrisis gaat ontstaan vanwege COVID. En we merken dus dat er dan ook minder dollars in het laadje komen. En dan is het ook goed om vandaag te praten over wat een jaar tot twee terug is aangenomen in DNA. Mm. En dat heeft te maken met de beëindiging van de Brokopondo-overeenkomst. Ja. En Suriname heeft nu die dam, de Afobakadam, Afobakastuwmeer, wat ook met zich meebrengt dat we geen dollars meer hoeven te betalen voor stroomleveringen van Alcoa. Hoe groot is die must in deze tijd? Nou, over het algemeen, zoals je zegt, die economische crisis als gevolg van de hele COVID-virus-pandemic in de wereld, die zal zijn weerslag hebben zeker op de economieën in de wereld. En Suriname is deel en onderdeel van die wereldeconomie. Alles wat we hier doen, is er een verhouding, een verband met de ontwikkeling van de wereldmarkt, prijs commodities op de wereldmarkt. En natuurlijk ook heeft dat invloed. Goddank dat wij toch nog dat gedeelte van overname van de dam hebben kunnen afronden. Want inderdaad zou het betekenen dat wij nog op basis van gemaakte afspraken olierekeningen zouden moeten betalen aan een buitenlandse maatschappij. Die lopen op in een paar miljoenen dollar op jaarbasis. En ik denk dat als regering dat toch wel een wijs besluit is. We kennen discussie eromheen. En als minister toen ik aantrad was dat een van de grootste jobs die ik moest klaren om dat in goede banen te leiden. En samen met het team is dat gelukt. Natuurlijk valt er heel over wat te zeggen en ik heb wel aangegeven, ik sta nog steeds erachter, omdat er uitgangspunten waren die hebben gemaakt om dit zaakje te leiden samen met het team om te komen tot het afwikkelen van deze afspraken. Natuurlijk een heleboel emoties, andere mensen die hebben inzicht gegeven hoe het anders zou kunnen, maar dat weet je pas achteraf. Je kan er zoveel over hem gaan praten, eromheen gaan praten, aangeven wat gedaan zou moeten worden vanaf deze deal gesloten is en wat niet gedaan is door partijen. Uiteindelijk moet je er afsluiten en proberen te beginnen met een nieuw hoofdstuk. Wat er over is gebleven van de afspraken met betrekking tot milieu, afspraken, aansprakelijkheden, die moeten we nu afwikkelen en enigszins lopen we daarachter. Maar de laatste dagen hebben we het team bij elkaar weten te brengen om te kunnen voldoen aan die afspraken, zodat we elkaar kunnen toezien dat Alcoa, Suralco voldoet aan de gemaakte afspraken. En die dingen moeten gewoon afwikkelen. We hebben een historie gehad van de bauxietsector afgelopen 75 tot 100 jaar. En we hebben nog bauxietvoorkomens. En we moeten nu gaan nadenken met elkaar. Met vanwege ook de nieuwe ontwikkeling met fonds van gas. Hoe zullen wij die sector opnieuw herinrichten? Om nu met de lessons learned van de afgelopen 100 jaren een beter profijt van te houden voor de komende 100 jaren, voor onze komende generaties. Dat is waar we ons energie en aandacht aan moeten stoppen. Omdat we zeker weten, na deze hele down-periode in verband met de COVID, dat de wereldeconomie er totaal anders uit zal zien. Machten zullen groter worden. Landen die bedrijven die veel kapitaal hebben, zullen anderen overnemen. Het gaat erom dat bedrijven
met een market capital, met een bepaalde solvabiliteit, met armslag. Zij zullen bepalen. Een aantal bedrijven zullen sowieso over de kop gaan. Wij moeten ons land gaan, als land gaan nadenken, gaan praten over waar willen we ons positioneren als grondstoffenleverancier, als halffabrikaten, als eindproducent straks, met de fonds van gas in de regio, of wij daar niet serieus die boxensector op nieuw leven moeten inblazen om daar voordeel uit te halen. Ja. Dat is de discussie die we moeten volgen. Ja. Wat wij nu ook willen weten, het valt op dat de olieprijzen echt zijn gaan kelderen. Ja. En wat is de prognose die er wordt gemaakt voor 2020 als het gaat om wat er uit die sector moet komen voor de staatskas? Nou, het is natuurlijk koffiedik kijken. Je plant natuurlijk op hem als bedrijf, als olie, als land, op een bepaalde kostprijs, maar ook op een bepaalde verkoopprijs van olie. Helaas hebben we dat niet in handen. Wij zijn geen beïnvloeder van de olieprijs. We zijn niet zo'n gigantische producent, waarschijnlijk in de nabije toekomst wel. Dus je bent afhankelijk van wat er wordt bepaald. Enkel de prijs van commodities wereldwijd heeft haar eigen cyclus. In feite heb je een periode van push en pull, waarbij de prijs zichzelf reguleert op een bepaalde hoogtepunt, maar ook op een bepaalde dieptepunt. Nu heb ik de COVID erbij. Dus nu is het op een punt waarbij je moet afwachten en op basis daarvan moet proberen om profijt uit te halen. Wat gaat spelen, zoals ik zei al, je market capital, je productiekosten, de solvabiliteit van je bedrijf. Dat zijn zaken die je goed in de gaten moet houden om te kunnen overleven deze periode, om straks voordelen uit te halen. Zoals ik eerder aangaf, er zullen talloze bedrijven over de kop gaan. Dat is gewoon zo, omdat ze het niet gaan kunnen volhouden. Bedrijven produceren nu elke dag op basis van een negatieve cashflow, omdat ze wat ze stoppen er in de productie is veel lager dan wat ze krijgen of wat ze verkopen. Suriname, wij zitten relatief gunstig, omdat staatsolie nog andere inkomsten heeft uit de goudsector. Daartegen zien we dat de goudprijs redelijk gestegen is. Als we vergelijken de afgelopen maanden, de goudprijs, vandaag heb ik gecheckt, op 1700 per troy. Dat brengt balans in het geheel, doordat we daar op tijd hebben gediversifieerd. Maar zo zie je weer dat er zoveel critici waren die vonden dat waarom staatsolie in goud moest gaan en waarom we als land aandelen moeten hebben in een goudbedrijf. Het is goed, het is een goede keuze. Anders zaten we op dit moment veel verder dan wat we nu zijn. Maar natuurlijk, is nogmaals van belang, is om die planning te maken om door deze periode heen te komen. Je hebt het niet in handen. We bepalen het niet, we kunnen het niet beïnvloeden. Maar we kunnen wel ervoor zorg dragen dat we deze periode overleven. Om straks weer, wanneer het gaat opleven, dat we er voordelen uit halen. Want sowieso zal het weer omhoog gaan. Ik denk dat in de jaren 80, 86 we een dergelijke crisis hebben gehad, waarbij goudprijzen een drastische dieptepunt had bereikt. Ja. En dat het op een duur weer naar boven is gekomen. Dus ik denk al met al dat we als land strategische discussie moeten gaan voeren en beleid gaan maken die gericht is op de toekomst om straks te gaan verdienen. Zeker ook wel, en dan doe ik dat in één adem, dat de focus gericht moet zijn op de agrarische sector. De wereld gaat voedsel nodig hebben. De wereld gaat de vraag naar voedsel en voedselproducten zal gigantisch, zal significant toenemen. En ook daarin moeten we aandacht gaan besteden. Omdat we weten wat de prijs is als bepaald is voor commodities, dan moeten we zeker kijken naar de agrarische sector om van daaruit verder een push te geven om daaruit straks voordelen te halen. Ja. De ontwikkelingen die we nu meemaken, ook de wereldcrisis rond dat COVID gebeuren. Als we het zo, de vraag zo moeten stellen, een NDP-regering, ook deze huidige regering, zal die ooit erover nadenken om te zeggen van nou, we komen op dat punt vanwege de crisis, om toch aandelen die wij hebben in staatsbedrijven of aandelen die zijn afgedwongen bij Newmont en IAM Gold, om die te verkopen? Nou kijk, op de eerste plaats, deze crisis is alle regeringen overstijgen. Het maakt niet uit welke regering nu aan de macht zou zitten. Dit zou gebeuren omdat het een wereldcrisis, economische crisis is. Daarvoor hebben we onze eigen uitdagingen al gehad met onze financiële positie. Maar ik denk zeker dat dit een schepje erboven heeft gedaan. Ik praat natuurlijk als minister van Natuurlijk Bonner. Ik ben niet de persoon die één verantwoordelijk is voor de totale regering. En ik kan dan ook mijn eigen inzichten, mijn visie delen. Dat hoeft niet dat dan van de regering te zijn. Wat ik wel denk,
we zullen de minderheidsaandelen hoeven we niet aan te komen. Maar bedrijven waarbij we 100% aandelen hebben, ik denk dat het toch wel tijd is als regering om te overwegen om wat afstand daarvan te doen. Eén, omdat je dan geld nodig hebt. Twee, zeker wel, omdat je dus de bedrijven nu in een andere sfeer moet gaan brengen. Kijk, het is niet prettig om te horen, maar we hebben gezien wat het gedrag is, wat de cultuur is in ons land, wanneer mensen weten dat het een 100% staatbedrijf is. Nou, een land is dat niet. En jammer dat we dan nog niet boven zijn gegroeid, bovenop zijn gegroeid. Maar dan moeten we als regering ook dan een beleid maken dat erop gericht is dat we afstand doen van bedrijven. Kijk, je kan 100% van niets hebben, 100% van niets is niets. Kijk, als je weinig verdient uit en ik noem maar voor voorbeeld een staatsvliegmaatschappij, ja, geef een deel weg en dan verdien je. Waar ik zelf ook directeur ben geweest, Grasalco. Ja, baby, we willen ons eigen goudbedrijf hebben, we willen ons eigen goudmijn hebben, maar dat ding kost zoveel geld en zoveel tijd en energie dat je niet hebt. Doe afstand van een deel van de aandelen. Verkoop, trek kapitaal binnen. Laat mensen investeren. Zet een ander directieteam. Versterk je directieteam, om het zo goed uitdrukken. Versterk je directieteam waar nodig is, zodat dat een representeert datgene wat die investeerder willen zien. Ik denk dat we die gedurfde stap out of the box moeten gaan denken, om te komen tot de verbetering van anderen. Want immers, als we de dingen doen wat we afgelopen jaar hebben gedaan op dezelfde manier, moeten we geen andere resultaten verwachten. En ik denk dat we als natie dan die volwassenheid en de durf, de moed en de daadkracht moeten opbrengen om inderdaad zonder te veel emoties puur zakelijk deze zaken zo te benaderen. Ja. Dus u bent voorstander van het privatiseren van 100% staatsbedrijven die het, laat zeggen, een beetje minder doen en meer kapitaal nodig hebben om toch wel groter te worden. Ja, dat brengt me op een ander punt, want het woord privatiseren die lijkt zo een afschrikkend woord te zijn in deze samenleving. Dus ik weet niet of ik privatiseren zou noemen, maar ja, ik weet het niet, dat schrikt mensen af, heb ik gemerkt in de discussie. Maar zodanig beleid maken dat een deel van private kapitaal binnen de bedrijven komt. Als het volledig privatiseren heet, zo be it, maar doe het open dat investeerders, want er zijn Surinamers in Suriname en buiten Suriname, die beschikken over voldoende kapitaal om te investeren. En dat moeten we toch wel aandacht en ruimte voor. Mogen we het zetten onder de noemer toekomstgericht denken? Ja, doelgericht, bewust kiezen voor een aantal beleidskeuzes om investeringen aan te trekken. Om in ieder geval dat deel, de aandelen, dat de overheid in de bedrijven gecashed kunnen worden. Wat er moet komen natuurlijk, is een stukje monitoren en coördinatie van al deze activiteiten. Je hoeft geen hele ministerie voor op te zetten, maar hou een team van deskundigen verantwoordelijk die erop toeziet dat de inkomsten, de aandelen van de overheid in staatsbedrijven adequaat worden bewaakt en dat op tijd wordt gestort en op de tijd de overheid haar middelen krijgt. En wanneer de uitvoering niet in staat is te presteren conform die afspraken, dan moeten we andere mensen in die bedrijven stoppen. Ja. Zo simpel is dat. We hebben nog een aantal vragen voor minister Sergio Akinboto. En we gaan dus de goudsector onder de loep nemen. Ja. Er is onlangs nog een overeenkomst getekend met de kleinschalige goudzoekers. Nu wil ik weten van hoe is dat traject verder verlopen? Nou, er is rust in ieder geval, omdat het voornaamste doel van die ondertekening was gericht om rust terug te brengen in het gebied veiligheid voor zowel de werkers van de multinational van IAMGOLD, maar ook de jongeren van Koffiekamp. U weet een incident dat heeft plaatsgehad, waarbij een dode viel te betreuren. Vonden we het belangrijk, onder leiding van de president, om gesprekken te voeren en om daarover een overeenstemming te bereiken. En dat is gebeurd. We hebben overeenstemming bereikt met de jongens, we hebben overeenstemming bereikt met de groepen waarbij er nu rust is en dat ze kunnen werken in georganiseerd verband. Er is rust, ik heb geen bericht ontvangen dat het uit de hand is gelopen. En dat is wat op de eerste plaats belangrijk is. En daarna dat deze jongeren als ondernemers ook geld kunnen verdienen. Ja. Hoeveel grip heeft het ministerie erop om erop toe te zien dat COVID-19 ook buiten de goudvelden blijft? We varen onder het kompas van het COVID-management team. Alle instructies die worden gegeven, die proberen we zoveel als mogelijk. Te beginnen op het ministerie zelf. Daar hebben we de afdeling van ons verdeeld in twee shiften, waarbij de mensen om de ene dag aan het werk komen, voorzorgmaatregelen zijn getroffen. Maar ook de bedrijven waarvoor we verantwoordelijk zijn, die hebben ook een bedrijfspolicy en verantwoordelijkheid die ze dragen. Waar nodig monitoren we, praten we erover. Maar ik denk dat iedereen dat zo structureel volgt. Ja, de afgelopen 5 jaren
Hoe concluderend, hoe plaats u dat? Heel moeilijk, zeer uitdagend. Ja. Zeker wel als je als regering tegenaan loopt. Dat je de financiële mogelijkheden beperkt dragen. Dat je ook wel invloeden van buiten die impact hebben natuurlijk op de verdiensten van de overheid. Afhankelijkheid van prijzen op de wereldmarkt. Maar zeker ook wel, niet minder mate, sommige keuzes die zijn gemaakt om zaken uit te voeren. Niet slecht bedoeld natuurlijk. Ik denk sowieso invulling geven aan het sociaal programma. Het is iets dat de afgelopen 35, 40 jaren geen adequaat invulling aan is te geven. En als je als regering dat probeert in te vullen, dan krijg je die setback van mindere inkomsten. Dat heeft pijn gedaan, dat heeft zijn weerslag gehad, dat doet nog steeds pijn. Maar al met al heeft de regering toch wel staande weten te houden om elke maand salaris te betalen. Al met al weet de regering, hoe moeilijk het ook was, te voorzien in de behoeften van de behoeftigen om met wat goede voedselpakket te komen, om als overbrugging te komen naar de periode waar het beter zou gaan. Ik denk dat het een met deze hele COVID gebeuren toch wel een nationale vraagstuk is, wat aandacht vraagt, dat wij samen gaan kijken hoe we op lang term hier zullen komen. Zeker wel de komende tijd, zoals ik eerder zei. Eigenlijk, als we kijken naar gerelateerd aan de milieuvraagstuk, heeft de natuur zich op een bijzondere manier zichzelf gezuiverd. Ja, door die hele stillegging in landen heb ik dat ding laatst gelezen ook nog. Dat mensen in 10 jaar voor het eerst de zon hebben gezien in bepaalde landen. In China, in India, in Himalaya gebergte hebben ze voor het eerst gezien sommige mensen in hun leven. Vanuit de afstand dat de rivieren de originele kleuren krijgen die ze moeten krijgen. Al met al, de natuur is zichzelf aan het zuiveren. En we moeten als natie onszelf gaan beginnen te denken hoe het leven eruit zal zien na al deze, na deze crisis. Want het zal sowieso invloed hebben en zal veranderd zijn. Ja. We praten vandaag dan met Sergio Akinboto, minister van Natuurlijke Hulpbronnen. En hij is ook nu de lijsttrekker van de NDP in het district Brokopondo. We praten dan ook daarover. Er zijn zoveel verkiezingsbeloften gedaan in 2010, 2015, ook zelfs jaren daarvoor. Wat is er gedaan als het gaat om nutsvoorzieningen brengen in het achterland, met name in het district Brokopondo? En u bent ook tegelijkertijd de politiek verantwoordelijke daarvoor geweest. Ja, interessante vraag. En natuurlijk, ik kan praten van de periode nadat ik het overgenomen. Als minister 19 mei 2019 zijn we gelijk, wat er al was voorbereid deels, hebben we een prioriteitslijst gemaakt om te kijken naar de achterstanden die er zijn voor drinkwater betreft en energie. Er zijn een aantal projecten geïnitieerd, zoals zonne-energieprojecten in boven Suriname. Daar zijn we begonnen, maar ook zeker in andere gebieden. We kijken naar Galibi, we kijken naar Dritabbetje. Daar zijn de gebieden waar we zeker zijn. Ook de mogelijkheden voor het opwekken van energie middels mini-turbines die je kan plaatsen in de rivieren, die bijna 300 tot 400 huishouden kunnen voorzien. Dat zijn opties waar we gericht achter zijn gegaan en gezocht zijn naar partners om die te initiëren. Zeker ook wel in Brokopondo zijn er wat gebieden die nog elektriciteit moeten ontberen. Daar zijn we bezig mee geweest aan de slag. Maar ook landelijk straatverlichtingprojecten die hebben we opgepakt. Er is een commissie ingesteld. Er zijn afspraken gemaakt met leverancier. Helaas, vanwege deze hele COVID-crisis, zijn er vertragingen opgelopen in de bestelling en de verscheping en het leveren van materieel. Maar het is een bewust beleidgericht beleid geweest, omdat we weten wat de tekortkomende achterstanden zijn die we moeten inlopen als land. En daar hebben we heel veel aandacht aan besteed. Vanuit SWM, directeur Oosterling met zijn team, die dag en nacht bezig is om te voorzien in de behoeften in de verschillende gebieden, districten. Vanuit EBS hebben we ook, vanuit DIV, Dienst Elektrificatie Binnenland, hebben we ook een aantal projecten geïnitieerd. Die zijn er. Er is een listing gemaakt van die projecten die zijn ondernomen en die in voorbereiding zijn. Ja. Als persoon, voor land en volk, hè, deze vraag. Wat zou u na 25 mei 2020 nog willen bereiken? Of nog willen bewijzen? Nou, ik zeg altijd, als Surinamer ben ik er om een bijdrage te leveren. Ik voel me te roepen om te werken voor dit land. En natuurlijk heeft iedereen een bepaalde ambitie en een droom waar je wil staan over een paar jaren.
Maar dat is geen prioriteit meer voor mij. Voor mij is zolang ik een bijdrage kan leveren, een positieve bijdrage kan leveren aan de ontwikkeling van dit land, ben ik er om het te doen. Dat is een matter, wie een soort positie komt. Mm-hmm. Het gaat om die bijdrage leveren aan de ontwikkeling van Suriname. En het is gelukt. Ik heb het gedaan. Ik heb wat ervaring samen met andere mensen. Dus sowieso denk ik dat ik nog in staat zal ben. Het enige wat ik de Almachtige voor vraag is gezondheid. En natuurlijk leven mm-hmm. om alles mee te maken en die bijdrage te kunnen leveren. Maar dat is een anything dat waar ik moet bijdragen vanuit mijn vakgebied, vanuit mijn expertise, mijn deskundigheid, mijn ervaring die ik heb opgebouwd, ben ik bereid om die bijdrage te leveren. Ja, bedankt u voor deze actua. De bijdrage dus van de minister van Natuurlijke Hulpbronnen, minister Sergio Akinboto. Ook kandidaat van de NDP in het district Brkopondo. Hij is daar de lijsttrekker. We hebben dus een aantal onderwerpen met de bewindsman besproken. Zo hebben we dus gesproken over de Afobakadam die ons bezit is. Wat is de meerwaarde daarvan nu? Tegen de achtergrond van de COVID-crisis welke we dus nu meemaken. En hoe houden we dus een aantal bedrijven binnen de mijnbouwsector in stand? En wat zullen we dus allemaal doen? Als het gaat om de energiesector in Suriname, ook dat van staatsolie. Er zullen dus minder inkomsten zijn als het gaat om de aardoliesector. Maar aan de andere kant worden er veel meer verwacht als het gaat om de goudindustrie, waar we ook een wezenlijk aandeel hebben weggezet dus bij staatsolie. Het gaat om de overheidsaandelen bij IAMGOLD. En ook nog bij Newmont. Het einde dus van deze Actua. Een andere aflevering is dan morgen om 12 uur. Goeiedag.